Nou heren, aan het einde gekomen van de cursus puinruimen delen wij het certificaat uit. En dank voor jullie moed. Want het is niet makkelijk om jezelf in de spiegel te zien en te zien wat je hebt gedaan en daarmee geconfronteerd te worden. Alsjeblieft. Op de cursus krijgen de detineerden bezitten van nijbesteden en sjoggen ze beelden van wat misdieën aanjocht. So many lives were destroyed and irrevocably altered by my evil, senseless act, and I will continue to be sorry for and regretful of and haunted by it until I myself am dead. Een man die dit hier veroordeeld is voor een overval, zei het onder de indruk te wezen. Ja, ik heb ingezien dat die mensen best wel beschadigd kunnen worden door zoiets. Of hun gezin. Dat heb ik wel gezien. Als ze bijvoorbeeld slecht slaapt of iets dergelijks, dan hebben die mensen daar ook last van natuurlijk. Het betreft meer mensen dan alleen het slachtoffer. Als je dat dan ziet, wat doet het met jou? Nou, laat mij inzien dat er consequenties zijn van je daden. Wist je dat niet van tevoren? Ja, je weet het ergens wel, maar je denkt er niet over na. Op dat moment denk je aan jezelf en niet aan een ander. Want je hebt geld nodig. Zo kan je het zeggen, ja. Doel is dat de cursisten, als ze vrijkomen, net meer de fout ingaan. Wij proberen ze hier tools aan te reiken hoe je op de goede weg kan proberen te blijven. En daarvoor moet je dus heel hard aan jezelf werken. En openstaan om kritisch naar jezelf te kijken. En daarom vind ik het ook zo moedig van die jongens dat zij aan deze cursus meedoen. Want het is niet voor mietjes, deze cursus. Hoe lang moet je nog? Nog een jaar. En daarna? Je kan niet in de toekomst kijken, ik ben geen waarzegger. Dus ja, we zien het wel. Ik ga mijn best wel doen, dat kan ik wel zeggen.